Liewe Westra van de 10 is juist het Nederlands kampioen tijdrijden worden. Bij de wedstrijd in Emmen op 44 kilometer bleun hij zijn grote concurrenten Lars Boom en Nicky Terpstra krek voor. En de tijd van Liewe Westra, 55, 27, 2. Het is voor het eerst dat Westra de nationale titel pakt. Lutz Jacobi van Wergeer stiet op het 11e plak op de lijst van de Tweede Kamerverkiezings van de PvdA. Dat had de partij van de Moorn bekend maken. De lijst wordt ongeveer terug louter Diederik Samson. Jacques Monas van Snit stiet op het 9e plak. Bij een ongeluk op de Zuiderzeewaai bij Balk is van de Moorn 1 persoon verwonnen rekken. 2 auto's botsten op elkaar en 1 van de 2 sloeg de naai over de kop. Hoe het ongeluk gebeurde, is nog net bekend. Cornelis Terpstra en zijn maten Jacob en Chris Wassenaar zullen dit hier net uitkomen op de PC. Ze winnen van doel hadden te pleertsen met een speciale play-off wedstrijd. Maar om daarom uit te doen, matten ze van de keertboen ek meedoen onder competitie in de eerste klasse. En dat willen ze net. Joen en vannacht kans op zware rein- en tongenbuien. In combinatie met harde wind kan dat voor problemen zorgen. Het wordt vannacht een graad als 12. Morgen op nijbuien, maar middags komt de zinnen erbij en dan wordt het een graad als 18.